hier is het volgens mij. Hier hè? Ja, kom maar. Oké. Nou, wat leuk dat wij er nooit bij wezen kennen, hè? Ja. Joehoe! Hoi! Ja, we winnen weer. Nou, we kennen, hè? Dit is leuk. Daar gaan we. Komt-ie. Ja, 3, 2, 1. Miljoen, welkom bij Bient. Welkom bij een hele speciale aflevering van Bient, want het is de allerlaatste. En daarom net een aflevering vanuit de Keerle Studio, maar hier in het plakje Broek, vlakbij de Jouwer. En steeds nog zelfs, dit is echt Friesland op zijn mooist. Komende jaren sjoggen we waarom naar het oude seizoen, maar hele leuke reportages en hele bijzondere gasten. Ja, mooi hè? Maar wij zitten in de flow. Ja, dat doe ik steeds. Maar krijg Wij je zitten in de flow. Nou, ik heb een beetje het idee dat die FNP'ers van die trofokte Jack Russells band. Mijn navigatie die stuurde mij door het bekende Tsjechen. Tsjechen, of hoe het heten mag. Ik zou zeggen, Rolf, het maakt toch geen ruk uit. De rekkerst emotioneert als mens, als twee mensen dolgelukkig elkaar om een nek vlingen. Maar ik zit meestal een lekkere dramboeien. Proost. Ja, en we staan hier bij de pleats van Klaas en Jacqueline in het plakje Broek. En wat is nou een hele feestelijke uitzending zonder feestmiel. En daarom is hier ek Ruitse, jongen, wat zit al in je kleermaatje? Nou, sure, je stiert het, sure, je stiert het, sure. Dan is is dit? het één keer mist en toen hingen we Salm. Ik denk, ja, dat mat op zijn laatste keer, mat de Sam dan nog maar een keer van de barbecue af. Heerlijk. Hij is Rieke, hij wordt Rieke. Oh, heerlijk, heerlijk. Ja, want hoe sjost nou eigenlijk waarom op het laatste seizoen? Want daar heeft natuurlijk een heel soort internationale gerjochten maken. Ja, dat vond ik wel heel erg leuk. Ja. Dat laatste, al die meesten met het gevoel van het heiteland, van hun heiteland. En dan komt het waarom in het eten. Nou, geweldig. Hartstikke leuk. Mijn favoriet wie misschien wel Bulgarije. Min net. Nee, min weer favoriet. Dat wie eigenlijk van de week, hè. Dat wie Argentinië. En eigenlijk ik wel, ja, daar wie is net bij. Maar dat wie de Salm van Noorwegen. Dat wie fantastisch. Ja. En wij sjost nog meer bij een heel soort genoegen op waarom. Als ik denk namelijk aan Rijtse in Bient, dan denk ik aan de hazen van Ouderlame. Ja, het stier in de krant, hè? Zwetsende tv-kok slacht dorpshaas. Nou, sure, dat zwetsende, dat klopt wel. Maar dat hiet van mij nog net direct in de kranten hoeft. Maar ja, wat een consternatie. En, maar ja, goed, het wie de realiteit, het wie, maar het klopt uiteindelijk net helemaal. Maar ja, het wie ik wil weer mooi. En het wie echt lekker. Het wie vooral heel erg. Hazenpieper, heerlijk. Hazenpieper. En het is nou niet geen seizoen, maar ik beloof die een ding. Als het winter is, komen de hazen weer op de tafel. Zeker. We komen aan zijn bedrijf weer waarom, dan zullen we die heerlijke salmen opeten. Pas maar even proeven. Succes, Ruitse. Want ja, in totaal hebben wij hier ongeveer zo'n 400 afleverings hebben wij makken van Bient. En Ian Echtpeer, dat binnen Brecht en Theo. En die hebben zowat bij alle afleverings West. Ja, veilig onkaam. Veilig onkaam. Hey jongens, hoe moet het nou aan zo'n zonder Bient? Ja, dat Ja. komt wel een beetje een god, hè? Dat is wel wat lastig, ja. Wat moeten we nou? Wat een beetje een orenbesteding, Ja, vind ik, denk dus ik. had je hem dat tipsen? Ja, want je ziet natuurlijk altijd in sketches, hè, verskate sketches naar ouderin van het programma. Vanzelf, dat is al je opname op I&I. Ja. En daar zie je echt wel wat bloopers bij. En daar kunnen we nou eerst even naar zien. Actie. Hoe verdient hij? Ja, niet veel. Moet je me meenemen nu? Van die oren. Ja, je bent vanzelfs acteurs, maar hij heeft echt een heel soort reacties gekregen eigenlijk. Ja, eigenlijk best wel, ja. Ik ben er toch wel heel veel mensen die het programma joggen. En volgens mij vinden ze het eigenlijk wel heel erg leuk. Dus iedereen is wel verbaasd en ze willen er graag op reageren. Van, wat leuk. En ze vragen je altijd, nou, wat komt er morgen in Bient? Nou ja. En dat weet je hem net. Nee, dat weten wij helemaal net. Nee, dus- Maar ja, ik wil de familie, want ik had een bep en die fietst soms nog eens een beetje. Maar die bellen elke keer weer op, want ik maar Brecht een beetje intiem op een bank weer. En dan weet waar je dat, want dat is die van net. Dus
Als de telefoon ging en Beppe in beeld, dan wist ik ben ik nog. Ja, want hoe zit het nou tussen Jim? Jim ben net bij elkaar, hè? Even voor de duidelijkheid. Dat houden we nog even een beetje... Ik vond Night Beant, dan ben we bij elkaar. Als je beat joggen, dan doe je wel altijd, Dan ben je bij elkaar, ja. altijd together. Ja, dan ben je Hey, eventjes voor u, Jen, want wat ben je nog meer plan? Want dat is de regisseur, volgens mij, hè? Bij een groot Ieper-losspeel. Ja, nou op één, dus nou, deze week is de zuivering van werk in première gang. Dus daar zitten we nou volop in, tot mijn nijweken. Hartstikke leuk. Ja, hartstikke leuk. En dat is de regisseur. Ik ben een regisseur. Ja. Mooi stik. Ja, ik denk dat er wordt steeds een regisseur natuurlijk. Maar nee, echt. Er zit echt een heel mooi stuk. Bij mooie reacties, mooie recensies. Dus het ken het beter. En daar was al een kaartje kocht, begreep ik. Ja, ik kom woensdag kom ik te zien. Dus ja, ik heb er helemaal zin in. Leuk. En we hebben ze toch nog met wandelen? Wij beginnen volgende week bij mijn Jong Theater met een voorstelling. Traject Jong Theater, jonge acteurs uit Friesland. En wij gaan maar sinds een voorstelling maken. Dus gaan we lekker repeteren, lekker aan de slag. Ja, nou, hartstikke leuk dat je hem er nou binnen trouwens. Hey, nog één vraagje van, er komt ook een lied nog, denk ik, van Rijtse. Ja, och, jongens. Je bent de allereerste die het nou allemaal krijgen. Maar had ik steeds het laatste seizoen van Bient, is er één ding wat je hem echt bijbleuren is? Ja, dat is wel dat moment met die vrouw. Maar die vrouw, de Nipplegate. Nipplegate. Zullen we dit maar eens gaan nemen? Dat is toch wel heel bijzonder was dat Ja, dat vond ik wel heel leuk om in te Bient zien. te vast ging komen. Nou, we hadden er even opzocht en dan kunnen we nou even naar Sjen. Het eerste verhaal, Roelof, hebben we nou naar rieden. Dat is Justina van Baal. Kist haar nog? Justina van Baal, is dat die vrouw van wat ik denk dat ze van is? Ja. Ja? Ja. Het wichtigste van natuurlijk ouderschap, dat is dat je je baan altijd bij je hebt. Dat je naar je baan luistert, dus dat je de signaal van het baan oppakken. Dat ze drinken krijgt wanneer ze er zin aan heeft. Die het een punt wil maken. Die heeft zeker een punt maken, ja. Zoeze koffie, hè? Mijn molken. Heerlijk. Lekker. Dat moment, hè, we stellen nog echt heel vaak aan herinneren. Nee, net al te vaak niet. Er zijn wel eens mensen die zeggen, ik herken niet van het filmpje, maar het gebeurt net zo heel vaak meer. Nee. Want op u, Rolf, heeft het echt een onuitwisbare indruk maken, hè? Ja, dat is wel een moment. Dat is wel een primeur, dat hebben we nou te pakken, ja. Wat me wel rekken is hoe veroordelend mensen wijzen kunnen en vooral op social media. Ja. Het weer heel zwart-wit, hè? Ja, best voor of het zien. Ja. Is dat borstvoeding gewoon eigenlijk? Ja, zeker. Daarom ben ik zo groot worden. En sterk. Ja, en dood? Ik net. Precies. Stel je voor, hè, dat we volgend seizoen, dan nodigen we daar weer uit, hè? Ja. Zo is het dan weer, dan? Als Fiore weer toorskrijgt? Dat zij toorskrijgt, ja zeker. Jazeker? Ja. Ja, ik ken je nou af mijn gewoon ben in de studio zitten bleef en verprut je misschien die hele uitzending. Of ik jou nou was, dan denk ik dat ik op dat moment er en ik maar even kozen hier. Dan kun je in ieder geval rustig erop praten, ja. Dus eigenlijk, als we nou even een stemming doen van waar zou het echt dienen, hè, dan? Ja. Als de situatie eromheen wist, ja, dan wel. Ja, elke niet. Als de koffiemolken op hier hak het ik wel eens die in, ja. Echt? Mijn eigen molken in de koffie, ja. En hoe proot dat? Smaakt het poer best. Ja? Maar dus ik voor Maar ik voor de visite. Nee. Je kan er ook pannenkoeken van bakken. Sorry? Ja, nou hoor ik op. Nou ja, Dat is, nou nou is het goed. Nou ja, het was een hele goedkope oplossing. Ik bedoel, dat had ik bij de hand. Even mooi een kookprogramma met borstvoeding. Ja. Het is een mooi programma voor Rijtse. Dames, bedankt, hè? Ja. Yo, hoi. Hoi. Cheers, molens. Ja, nou hebben we een heel soort vreemde vogels te gast gewoon eigenlijk in de studio van Bient. Maar wel een hele bijzondere paradiesvogel. Ja, dat is meneer Hoijmeijer. Bijzonder welkom. Auteur van de kleine vogelgids van niet bestaande vogelsoorten. De kleine gids voor de niet bestaande vogels van Europa. Om het precies te zeggen. En noem even een paar vogels die daarin staan. Ja, de nagelaar. Ik weet ze eigenlijk al niet meer, omdat ik alweer met de volgende gids bezig ben. Maar deze gids, de gids is nu officieel ook in de boekhandel verkrijgbaar. Niet alleen ik dacht dat die uitverkocht was. Ja, de oude gids met de oude omslag. Maar dit is de nieuwe. Dat is officieel uitgegeven bij een echte uitgever. En nu ook bol.com kan je hem zelfs bestellen. Kijk, we maken gewoon reclame. Maakt allemaal even niet uit. Nee, maar ach, het is alweer te laat. Hè. Het is alweer te laat. Maar u bent dus... de volksvogelwijsheden van de vogels. Dus dat is ook weer een extraatje bij de nieuwe uitgave. En u bent altijd bezig met het bedenken van niet bestaande vogels? Ja, ik heb er weer een stuk of 50 weer na veldwerk de afgelopen 3 maanden ontdekt. Dus... Laat maar eens zien, jongens, want ik zie hier 3 nesten. We gaan er even bij zitten, begrijp ik? Ja, dus dit is het nest van de zwartkop zeeduif. En dit is het nest van de roodkop peperjarakai. Die bouwt hem van pepers op en van pepers op. En dit is natuurlijk het nest van de
kleine Amerikaanse prairiekraak. En er staat hier. U zegt natuurlijk. Ja, dat zie je, dat dit het nest van de... Ja, voor mij is dat dan natuurlijk heel natuurlijk. En, nou ja, hij staat hier natuurlijk volslagen raar in het landschap, want die staat normaal op die prairies in Amerika. En die kraak die bouwt dat nest op van leem of klei met aardnoten. En die vreet hij tijdens de broedperiode. Dus hij weet ook precies hoe dik hij dat nest moet maken. Als hij een dik nest maakt, dan kan hij 10 jonkies grootbrengen. Want die jonkies die leven ook van die prut, die koude, die oude fijn. En die spugen ze zo in de bekkies van die kleine kraakjes. En daar leven ze heel goed en daar worden ze heel snel groot om. En er was in 1865 was er een Franse bioloog, ornitholoog, die onderzocht de vogels in Amerika. En die zag dat gedrag van die prairiekraakjes en dat die zo goed op die prut leefde. En die man die liep naar dat nest toe, Jean-Louis Chassé, en proefde dat. En dat was de dag dat de pindakaas is uitgevonden. Uitstekend verhaal, maar bent u nou eigenlijk alle dagen bezig met het uitvinden van niet bestaande vogels? Nou, dat is meestal 's nachts, om 4 uur 's nachts begint dat. Want ik heb begrepen, u fluit ook regelmatig naar uw vrouw. Nee, dat doe ik niet, want dan krijg ik ontzettend op mijn... Nee, hoe kom je daarbij? Dat is niet zo. Nee, ik fluit nooit naar vrouwen. Oh nee, uw eigen vrouw? Nee, ook niet. Nee. Dat dacht ik. Ja, hoe kom je daarbij dat ik aan mijn vrouw fluit? Maar dat is totaal niet waar. Nee, dat is echt niet waar. Ik roep gewoon en dan vloek ik. U roept eerst en dan vloekt u? Ja, dan vloek ik. Okay. En die vogelgids, is die nieuwe vogel, die is dus nu ook alweer klaar? Nee, die is in de maak. Dat wordt weer deel 2. En dan met kleurenafbeeldingen, onder andere van de Russische reiger heb ik ook weer ontdekt. De Russische reiger? Ja, hoog in Siberië, maar daar nestelt hij. En dat is ook wel typisch, want de reigers die broeden meestal in bomen. Maar deze niet? Nee, en hij is wel verwant aan de Duitse reiger. Maar hij is zwijgzaam en hij heeft een wat rossiger kleed. En hij loopt ook langs die Tunda-vaarten in Rusland. En nog even, want u zegt net ook, voordat u helemaal begint over de Russische reiger, want ik wil nog 1 keer het geluid horen van de Duitse reiger. Ja, dat is wel een nageluid. Maar goed, hij doet dan inderdaad om zijn prooien weg te jagen. Raus! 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 Dat is de Duitse reiger. Ja, dat is hem, hè? Ik herken zijn naling. Ik herkende hem al. Ja. Trouwens, want we hebben meer kunstenaars. Want u kunt toch zeggen dat u kunstenaar bent, hè? Ja. In de studio gehad. Joris Cullier, een vakgenoot van u. En we hebben hem even opgezocht in zijn atelier in Ljouwert. Wij hebben toch wel hele aparte types honden in het programma. Zeker. Ja. Wist dat nog dat verhaal van die ene man? Welke man? Nou, hij staat wel keisjoen in de grijden, Joet? Ik weet, waar sta op doelst? Hij staat een neer in de vrouwensjoen in de grijden. Nee, ik heb nog niet neer in de vrouwensjoen. Dan rieden we nou naar Joris Collier. Oké, let's go. We zullen topless dames in de wei hebben. En daar gaan we het schilderen. En dat zou wel heel leuk zijn. Dat het wei gewoon een beetje vol zijn met vrouwen geschilderd als koeien. Is dit Joris Collier? Ja, dit is de Collier. Ik zit vast. Wat heeft dat opleverd, zeg maar, dat stukje bij de omroep? Nou, heel veel, hoe zou ik zeggen, bekendheid. January. Daar liggen ze. Hier hebben ze net gegeten, denk ik. Ja, je hebt het goed gezien. Het kan best zijn dat soms van die dames heeft een soort reïncarnatie gehad. Gevoel, een soort déjà vu. Dat het ach. Ga maar iets te diep nu. Ja. Het gaat niet. Ga ik af, jongens. Sorry. Dit is een soort speciaal zen-paard. En dan zit je daarop en dan kijk je naar de muur. Hey presto! En wat is dit? Wat dat is een lamp. Ja, maar wat betekent dit? Dit is een kattenbak. Want dit is... voor hooikoorts. Dat is op zich een goed idee. Ik denk dat er wel markt voor is. Wat is dit? Oh no, dat is mijn doedelzak. Ja, zeker doedelzak.
Ja, in september verliezen hier maken Welmoed Sietsma de oerstap van Omroep Friesland naar het jeugdjournaal. Ja, Welmoed, mooi dat je er nou bent. Gezellig. Ja, toch? Hartstikke gezellig. Dus nou, ik al een heel soort herkend. Nou, eigenlijk valt het wel ta. Valt ta? Ja, het valt ta. Ja, nee, eigenlijk als ik op een schoolplein of zo ben, dan natuurlijk wel. Maar dat is de combinatie met mijn camera, denk ik. Maar voor de rest, nou ja, geen drama's of zo. Ja, dan ben we natuurlijk heel erg leuk. Dus die ben alleen maar vrolijk. En die vraag je, oh ja, ik ken jou. Jij bent van het jeugdjournaal. Maar net zo dat ik heel erg rare meisjes, of rare, dat ze me heel raar ongeschön of dat soort dingen. Nee. Ja, dat is ook een beetje de combinatie. Hè? Dat is dus echt op reportages en dat is het presentatiewerk. Ja. En dat maakt het denk ik echt leuk. Ja, juist die combinatie vind ik echt fantastisch. Dat is de ene dat je dus lekker in de studio en mooie, wat meer achtergrondverhalen makkers van de redactie. En de andere dat je mij ben op paad. En dat is wel echt... top. Ja, ik dacht in het begin, want ik zocht zelf ook naar het jeugdjournaal, hè, maar in ben. Nee, ja, en ik dacht in het begin, nou het Welmoed er is, we hebben wat vaker onderwerpen uit Friesland. Klopt het dat? Nou, ik moet zeggen dat ik op een gegeven moment echt best wel vaak in Friesland ben. Ja, echt. Dat ik echt... dan gingen we naar het Woudegemaal. Nou ja, en dan wien we toen weer bij de griepgolf, wien we in Ieseljout. En dan wie het zo van, kist daar nog meisje, of kist daar nog misschien leraren of zo die iets gaan. Nou, dan ga ik als wat vreetje en dan, oh ja, Ljouwt wel, ga er maar in. Nou, zo wissel. En dan les bij de Frisian Flag. Nou, ik mag natuurlijk Friesland ook wel een beetje pushen, toch? Een beetje dat is hartstikke goed. Ja, natuurlijk. Ja. Dat is hartstikke goed. Want hij is al eens een keer bij ons te gast geweest in de studio. En toen zeggen we tegen met die eventjes naar die allereerste uitzending. Kunnen we nou even nog een keer naar Sjen? Ja, dat wil ik gewoon. Dit is het jeugdjournaal van vrijdag 11 september. Leuk dat je kijkt. Ouders die ruzie blijven maken, ook nadat ze gescheiden zijn. Veel vertraging voor treinreizigers die langs station Utrecht moeten. En dat was hem alweer, mijn allereerste uitzending. Ik hoop dat jullie het leuk vonden, want morgen ben ik er weer. Doei! Ja, morgen is er weer. Doei! Ja, want elke heeft natuurlijk zijn eigen handelsmerk, hè? Nou, de doei, dat is wel mijn ding. Hè? Ik vind dat heel leuk. Gewoon een beetje vrolijk afsluiten. Doei, tot morgen, tot morgen, ja. Wie het echt spannend die allereerste keer, neem eens eens maar. Want ik ken mijn eigen keer nog, de eerste keer nog wel herinneren. Ik vond het rete spannend. Ja, ik vond het verschrikkelijk. Ja, op zich vond ik het natuurlijk superleuk. En hier ik wel zoiets van, nou mij het was er 4 wezen. Maar het was zo spannend. Dat ik echt dacht, dit joer voorbij wezen. Dan is ik gewoon de kop eraan en dan is het klaar. Maar eigenlijk ben ik achterkom wie dat het daarna nog volle spannender werd. Want toen begin we iets van, ze is nee, nou ja, let haar maar even. Ja, maar daarna moest ik ineens, werd er ineens oorlog op let. Van, nou ja, was dit mij praten of samen steen. En dat ineens meestal ik bijvoorbeeld om je Twitter ging door het domme praten. En in het begin hiek ze iets naar de wet een beetje toch, ze komt er mij voort. Maar daarna moesten we wel weer flink onder de bak om het betten te maken. Ja, dus ook gewoon een bekende Nederlander. Hè? En dan het heel social media, het dan een mening hoe die. Nou, ik vind mezelf net een bekende Nederlander. Maar ik wel. Ik vind hij een bekende Nederlander. Ik vind hij een bekende Nederlander. Ja. In Friesland dan? Nou ja, het is wel zo. Ik moest wel wennen dat er inderdaad al wel eens wat op Twitter zijn wordt. En als ik dan iets mee versprek of iets doms doe of zoiets, dat daar meesten daarop praten. Ja. Ik probeerde maar net, ik had Twitter eigenlijk verwijderd. Ja. Hey, maar wie het nou altijd een dream voor jou om straks te presenteren? Nou, net per se om te presenteren, maar wel echt het mijn bandwerkje en reportagesmeidje en dat soort dingen wel. Dus het is wel, nou kom ik erachter dat juist dat op paard gaan naar Ben interviewen en dat soort onderwerpen, dat vind ik wel echt fantastisch. En nou achteraf denk ik wel, dat vind ik wel echt wel een dream. Maar het presenteren is een superleuke bijkomstigheid en ik vind het superleuk, maar ik hier eerlijk gezegd nooit echt toen dacht van nou, dat wil ik doen. Dus het is eigenlijk wel super mooi dat het zo kamer is. Ja, het komt heerlijk op die paard. Ja, geweldig. Ja. Leuk, dus de wie geniet nog even van die Sam. Ja, toch? Gaan wij eventjes naar een reportage van Danny Brink. Danny Brink komt uit Gwaaiengeriep en hij vond vorig seizoen hij een fibula uit de middeleeuwen. Mr. Goldfinger. Heeft dat toen een metaaldetector? Nee. Ik niet. Nee, ik niet. Dat is dan zo'n ding en dan kist de piep. Visje bedroegen. Visje bedroegen, ja. Maar toen heeft een keer een jongen in de studio, man. Danny Brink. Ja, die hier een fibula vond. Meestal dat ik een uur heb voordat het donker is en ik heb net een volle squallenwerk staan. Dan pak ik mijn spullen uit het hok en dan doe ik even het laan in. Ja, dat is de vondst wat ik heel lang van droomd heb. Hey Danny. Dit is het loon waar de fibula voen heeft? Nee, helaas net. Dat mag ik niks zo zeggen. Dat mag ik niks zo zeggen? Dat is geheim? Ja, dat is geheim. Maar wat doen we hier dan? Ja, wat doen we dan?
Is dat wat? Kom op met het ding. Ja, dat is grote ijzer. Een hele grote fibula. Wat is dit? Een stukje ijzer. Een bout of zo. Hoeveel is het weer? Vooral die weken dat ik in Bient zie het en die weken dat toen weer wat, toen de kranten kwamen al heel langs en wie nou je meesten niet vragen en al je meesten niet wonder hoe praten en dus het wie wel even druk en al ja, maar het is na die paar weken met de hype ik wel weer een beetje uit. En waar is hij nou dan? Hij loopt nou in het Fries Museum. Ja! Ja hoor. Wat is het? Ja, dit is weer een stuk rommel. Rommel. Goud! Nou, het is wel een beetje ijzer, maar dit is de knop van een kast. Wel een oude, 1800 ongeveer. Oh ja? Wat is er bewaarst? Deze gooi ik in de koperbak voor de ijzerboer. Oh. Als we iets moois vinden, iets heel bijzonders als die fibula, dan heeft het natuurlijk wel lijst van mensen die op de loer liggen. Ja? Die willen weten dan best dat het voen heeft. Ja. En dan willen zij ook dat in dat stikkel ziekje. Ja, ze giet het meer, ze giet het wel, ja. Daarom moest het dus ook net zeggen. Daarom best zo die fibula voen heeft. Ze weet niks hoe het loopt. En daarom zien wij dus wel in ijzer. Ja. Ja, dat Want kan. hier we ook mooi zocht in het oorlon van die boer. Dan hier we werk die in het orenfibula eruit hellen. Ja, nou ja, dat is. Hey, hoe riet dit ding eigenlijk, Arjen? Uitstekend jong, we kunnen wel maar op vakantie. Ja, we zullen beginnen. Nou, Saint-Tropez. Zelfs. Bed, Saint-Tropez! Ja, Safir is zelfs net vakantie. We zijn hier nog altijd in Broek bij de barbecue. En dat we toch hoe de barbecue... Ja, Reits, hoe liek het eigenlijk bij de barbecue? Dat is fantastisch, hè. Wat een waar, joh. Precies goed barbecue. Maar ze eens zien. Zullen dan grillen we dat even perfect met een ruitje. Maar ze eens zien. Tje. Leuk nou. En lekker, jongen. Er ook een lekkere chutney bij van tomaat. Maar een beetje frisse basilicum erin. En dit is Frieske barig, hè? Frieske barig? Frieske kruidbarig. Echt weer? Ja, echt is weer. Is dat nog volle lekkerder? Ja, dat is het beste. Ja, dat is echt weer hartstikke goed. Hartstikke goed. Dus heerlijk. En dan maar dit waar. En dan eigenlijk de les. Het lijkt het wel feesten dat we ophouden. Dat kent ons aan net wezen, jongen. Dat lijkt het wel een beetje zijn. Ja, maar het is toch net zo. Ja, serveer het uit, zo ik zei. Hey, ik zag nog een bekende. Ik zag Miranda Werkman. Miranda, ja. Correct waarom van Oerol of ja, niet? correct waarom van Oerol. Hoe wie het er? Het wie fantastisch. Fantastisch. Ja, wij heel goed ontwerp. Dat maken we wel. Tuurlijk, ja. Tot 2 uur nachts betiet ik weer. Maar ja, het wie fantastisch. Neem je het hichtepunt van Oerol 2000 section? Ja, dat wie echt Nienke Laverman. Echt Nienke Laverman, ja. Dat wie mijn eerste vaststelling en dat wie gelijk bam. Ik denk al, hier komt niks meer doorheen. Nee, maar de trend die ben intussen opdroegen, toch? De trend ben wel opdroegen, ja, maar ik door de cd dus nog net te draaien. Ik hartstikke leuk, dat is de beste, want aanstaan krijgen we dus... Raadje, kist het al uit serveren of moeten we eerst proosten? Wat vies toe? Wat heeft er nou opgegooid dan? Nou, piepen en zo erop, hè. En dan drukken we eventjes. Krijg dan maar nog heel eventjes. Maar eventjes, zo. Zo komt het eruit, zo. Zo. Dat mooie stukje vlees er eventjes op. En dan pakken we even zo'n mooi liet bredjes. Zo'n lekker takje verse basilicum. Zo. Nou. Zees het maar. Dit ziet er toch fantastisch Lekker, uit. hè? Heerlijk. En dan een glasje wien erbij. Wie toch? Wiet. Maar ik reed, hè? Ja, we pakken hem er even bij. De wien? Ja. Hey, dit wie de allerlaatste aflevering van Bient. Uit naam van de volsluitende redactie zei ik al hier een hele noffelijke vakantie en ontgauw. Meesken? Tjoch, hè? Tjoch! Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And the Dark Lord of Africa will now look forward towards his own future in Friesland. Maar de voorspelling is... I'll be back. Hasta la vista, baby. Nou, dat is weer leuk net. Dat weet beste Bient. Ja, echt wel. Mooi. Theo, wat met wij nou? Ik weet het net, wat doen we? Ik weet het ook net. Het Grutte Zwarte God zat ze dat nemen. Op vakantie? Ja, dat doen we. Ja. Ik roei naar Rio. Nou, doe maar. Nou? Nou, doe maar. Ja. Ah, kom op.